Goedemorgen gemeente, hartelijk welkom in deze dienst waarin we het heilige avondmaal mogen vieren. En ook zij die met ons verbonden zijn met de livestream. De bloemen gaan als groet van de gemeente naar Andrea Vlug, Boeing Marlene 2, 4 en naar de familie Gerrit Vlug junior, Badenborn 15. De eerste collecte is voor de diaconie, pastoraat en de tweede collecte is voor de kerk. De voorganger is dominee Tietje Hipma, de lector ben ik zelf en de organist Ernst Walstra. En na de dienst is de koffie klaar. Ons intochtlied is Psalm 24, de versen 1 en 5. We zingen dit indien mogelijk staande. Dan wensen we u een gezegende dienst. Wij bij elkaar bemoedigen, omdat u help is in de namen van de eeuwige, die het hemel en eerde maken had, die trouw bloot tot in eeuwigheid en net loslid het werk van zijn handen. Genade maar je me wezen en vrede van God is heid, van de Heer Jezus Christus, in de meerskip van de Heilige Geest. Amen. Gemeente, fijn dat we hier deze morgen bij elkaar wezen kunnen. Ik verboem mij de meesten die het thuis, deze tjenst mij liefje. Op deze snijn, de laatste snijn van het kerkelijk jaar. Nijweke begint de tijd van Advent.
Zo gaan we met de waai van Jezus mooi toch deze vrouw. En op deze laatste snijn van het kerkelijk hier, ja, die weet ik wel Christus koning neemt. Dat we bedenken maken dat het koninkrijk van God komende is en komen zal. En zo binnen wij deze snijn bij elkaar. Maar alle dingen die er in ons leven gebeuren, de mooie dingen, de moeilijke dingen en alles maar de wijze. Nou, en zo wil ik voor de morgen eigenlijk eerst even iets vertellen. We hebben iets al gehad van de bloemen die kennen naar Andrea en naar Willy en Gerrit junior, vooral van de liedse Elise. Die hebben een ongemak gehad vorige week met de auto. Gelukkig is dat goed oren uiteindelijk. Die bloemen binnen, maar er zit hier nog een bos bloemen en daar moet ik even wat bij vertellen. Ik wou vorige week opbellen toch de kerkrentmasters van Weesum, van de Anna-kerken. En zij zijn heel blij met het warken wat ze kregen hebben, wat hier is toen. En weet je dat wij hier nog 3 warkels, die hebben al een mooie besteding gekregen. Jij er al het warkel uit het lokaal, dat zit nog mooi in Panjen. Dit warkel is in Weesum gekomen en nog een warkel uit het Iepenhoes, dat zit nou in Nijstapert in Wommels. Nou, dat is toch fantastisch. En dan woonden de kerkmasters van Weesum, die woonden wat van. Die woonden de blom voor de rest van het jaar voor ons betalen. Ik zei, dat hoeft net, want die kunnen we zelf wel betalen. Maar ze woonden wel wat van. Dus ze hebben ons een mooi bos bloemen doen en ze werden heel blij met de hulp van Arne Adema, van de Monnikenwaai. Die heeft hen geholpen om dat orgel te vervoeren enzovoort. Dus het idee is dat, als we deze bloemen meenemen, maar dank van de kerk van Weesum, van de Zolia. Nou, dat is toch mooi, hè? Dat je dat de wijze kunnen van elkaar. Ja. Ja, en nou, van de weken, de verkiezingen. Nou, ik weet net wat je daar van vindt. Dan kunnen we het onder de koffie nog wel eens even over hebben. In elk geval, toen was die te morgen, na de uitslagen van de verkiezingen, toen zit ik in een vergadering. En iemand die zei, ik moet hier wel van zuchten. Dat zei hij. En toen kwamen we terug bij Romeinen 8. In Romeinen 8, daar gaat het door dat de geest voor ons pleit met onuitsprekelijke verzuchtingen. Met een woordloos zuchten zit er in de Nijoorzetting. Nou, dat is wel mooi om dat zuchten te denken. Als wij geen woorden hebben, dat wij in u zuchten, dat de geest in u zuchten, dat God spreekt en vreegt om Gods help. En ik heb dat Romeinen 8 nog eens even opzocht en er staan zoveel mooie dingen in. Daar staat, hoe die geest ik van, u hebt de geest niet ontvangen om opnieuw als slaven in angst te leven, maar om Gods kinderen te zijn. En om hem te kunnen aanroepen met Abba, Vader. En dan zit er even verderop. De schepping ziet er reikhalzend naar uit dat openbaar wordt wie Gods kinderen zijn. We weten dat de hele schepping nog altijd als in barensweeën zucht. Daar hebben we opnieuw dat zuchtje. Als in barensweeën zucht en lijdt. En dat niet alleen, ook wij zelf die als voorschot de geest hebben ontvangen. Ook wij zuchten in onszelf. In afwachting van de openbaring dat we kinderen van God zijn. De verlossing van ons sterfelijk bestaan. Zullen wij maar ook bidden? Heer is God, dank u wel dat jou ons hier bij elkaar brengt.
midden in uw bestaan, dat wij in jouw huis komen maaien, in jouw ruimte van liefde en licht. Dat wij samen naar uw leven, naar deze brood maaien. En dat de geest in u zuchtet. Van verlangen naar de komst van jouw koninkrijk. De lange adem van het leeuwen, van het vertrouwen, van jouw belofte van heil. Zo brengen wij alles bij jou, Heer, uit uw bestaan. Het licht en het skaat. De vreugde en de vragen. De dankbarens en de verschrikking. De vrede en het geweld. Elk meisje bij een Heer, dat vertrouwen wij, is kreun in jouw hand. Zo willen wij ons bestaan om jou te vertrouwen, Heer. In Jezus' naam. Amen. Wij zongen nou maar ook hoor. Zang 886.
Wij luisteren assen naar woorden uit het boek Iepen Biering. En je zult zien kunnen dat is eigenlijk een visioen van het Iepen Bier worden van de baan van God. Zat er in Romeinen 8 uur sprutsen het. Een bijzonder verhaal. Voordat wij uit de Bijbel lezen gaan, dan willen wij bidden om Gods Heilige Geest. Geest van God, spreek in uw harten. Geest van God, waai terug deze vraag. Dat de goedens van God elk meisje bij een onraadje maakt. Dat het koninkrijk komen maakt. Dat uw tas zijn is. Dat wij het wut verstaan maaien, het wut van het begin. Het wut dat meisje worden is. In uw Heer Jezus Christus. Koning in deze wereld. Amen. Hoor dan nu naar het woord van de Heer uit het Nieuwe Testament, uit het boek Openbaring, hoofdstuk 7, de versen 9 tot en met 17. Hierna zag ik dit, een onafzienbare menigte, die niet te tellen was, uit alle landen en volken, van elke stam en taal. In het wit gekleed en met palmtakken in hun hand stonden ze voor de troon en voor het lam. Luid riepen ze, de redding komt van onze God die op de troon zit en van het lam. Alle engelen stonden om de troon en de oudsten en de 4 wezens heen. Ze bogen zich diep neer voor de troon en aanbaden God met de woorden, Amen, lof, majesteit en wijsheid, dank en eer en macht en kracht komen onze God toe tot in eeuwigheid. Amen. Een van de oudsten sprak mij aan. Wie zijn er daar in het wit? En waar komen ze vandaan? Ik antwoordde, u weet het zelf, Heer. Hij zei tegen me, dat zijn degenen die uit de grote verschrikkingen gekomen zijn. Ze hebben hun kleren wit gewassen met het bloed van het lam. Daarom staan ze voor Gods troon en zijn ze dag en nacht in zijn tempel om hem te vereren. En hij die op de troon zit, zal bij hen wonen. Dan zullen ze geen honger meer lijden en geen dorst. De zon zal hen niet meer steken, de hitte hen niet meer bevangen. Want het lam, midden voor de troon, zal hen hoeden, hen naar de waterbronnen van het leven brengen. En God zal alle tranen uit hun ogen wissen. We zingen nu lied 726, de versen 1 en 6.
gemeente van uw Heer Jezus Christus. Het boek Iepenbiering is een heel bijzonder boek. En het is soms ook een heel moeilijk boek, vinden we. En toch de eeuwen heen hebben mensen er van alles in lezen en uithellen en betjuttingen en voorspellingen. En ik heb het van deze snij nog weer een stikken lezen en ja, als ik dat zo lees, dan denk ik, in ieder geval wat ik van jou zeggen wil, is van mijn gevoel het allerbelangrijkste van het boek Iepenbiering, dat het dus terecht brengen wil, dat het dus helpen wil in het volhouden, in de volharding. En dat het dus uitzicht houdt op de grote toekomst van God bij de mensen. En dat we daar, ja, zei ze het joh, ik al iets van prouwen mooi. Aan het begin en aan het eind van het boek Iepenbiering zei Jezus, ik ben de eerste en de laatste. Het wut van het begin en het wut van de voltooiing. Oorsprong en bestemming van uw bestaan. Dat is wat u draagt, toch alles heen, toch alle licht en tjuster. Binnen dat grote ramt jerven een paar keer dat er staat dat God alle trinnen afvaaien zal. Dat is de treest die het boek Iepenbiering houdt. Dat alle trinnen in deze wereld droegen worden zullen. En daarbinnen jerven van de grote spanning, de strijd, hichten en delten van goed en kweer, van licht en tjuster, van het laam en van het beest. En daarbinnen, ja, dat wordt verteld aan de hand van grote visioenen. Het eerste visioen, dat weet je misschien nog van, daar begint Iepenbiering mee, dat Johannes zijn gestalte zucht, Jezus in al zijn heerlijkheid, maar wat is het? En de zo'n kandelaren van de gemeente van Christus in de wereld en de zo'n sterren, de engelen, die de gemeente hoedje. En dan in een volgend visioen gaat er een door van de hemel iepen. Zou het beschrijven? De door van de hemel gaat iepen. En daar zucht Johannes. Daar in de hemel. De troon van God. Het laam daarbij. De 24 oudsten. Ze kennen zo'n tol van Israël en tol van de hele volheid van de wereld. De 4 dieren. Evangeliën. En daaromheen engelen. Net te tellen zoveel engelen die de lof van God zongen. Dat is het beeld van de koninklijk hof in de hemel, zoals je ze kennen. Dat Johannes te zien krijgt. De grote belofte van de toekomst van God bij de mensen. En daar komen dan eerst, daar wordt verteld, want dat jaart Johannes, over de 12 keer 12.000 mensen. Uit de stammen van Israël, 144.000. De volheid
van Israël. Die daar komen mij. En daarna komt dat stuk wat wij lezen hebben. Over een menigte die het net te tellen is. Mensen uit de hele wereld, uit alle stam en taal. Die daar komen mij, die uit de verschrikking komen stieter. En die verschrikking, elke keer worden wij daar wel mee geconfronteerd. Toch die eeuwen heen en ik nou de verschrikking van rampen, van oorlogen, van het kweer dat mensen elkaar oorlogen, van mensen lieds en grut, dit voorkomen in alles wat er gebeurt in de wereld. Uit die verschrikking komen al die mensen. En ze hebben hun kleren wasken in het bloed van het laam. Het bloed van het laam, zo is Jezus komen in deze wereld. Om zijn leven te gaan. Zijn vlees en bloed. Om us in dat leven te brengen. Om us dat koninkrijk te gaan. Die toekomst van God bij de mensen. En hier wordt het openbaren. Hoe de baan van God thuiskomen mij. In alle vreugde. In alle lucht. En dat het laam hun brengt bij de bron van het leven. En dat God alle tranen afveegt. Dat is de toekomst vanuit de verschrikking. Dat wij daar thuiskomen mij. Ik geloof dat dat uw grote troost wezen mij. Alle dagen op een nij. Dat wij net verslaan worden door alle berichten van deze wereld. Maar dat wij staande blijven. Dat wij de lof van God zongen blijven. En dat wij de liefde van God handen en voeten jaan blijven. Als lichaam van Christus in deze wereld. Dat is de grote roeping. Wilst wij onderwijs binnen naar deze grote toekomst van God bij de mensen. En Jood, mogen wij proeven van het breer en van de beker. Van het lichaam van Christus. Om sterker te worden, om ikzelf lichaam van Christus te wezen. Elke dag opnieuw. Dat de kracht van ons bestaan wezen mag. Amen. Wij willen nou met elkaar ons leeuwen belieden, met het zongen van gezang 340b. Ik geloof in God de Vader.
wij maken nou maar elkaar dankje en bidden. Ik zou erbij nog 2 namen nemen willen van mensen uit de gemeente. Van Tine Glazema in Alpha Staten, die heeft een paar weken verliezen op nij dit beroerte, hersenbloeding gaan. Het praten is nog moeilijk, ze is nog heel wurg. Ze moeten nog afwachten zien. Dat ze er weer van beter werken. En ik wil de naam nemen van Tabe van der Veen. Ik heb juist even bij hem geweest. Hij is op het ogenblik in Friendship, waar extra zwaar. En hij zei het mij. Hij zei, ik ben net alleenig, want God is bij mij. Ik ben best wel eenzaam hier, maar ik ben net alleenig. En dan denk ik, wat een tjoegen is. Met we bidden dat dat weer wezen mag. Misschien wil je hem nog namen nemen of iets nemen wat we vaak bidden kunnen. Zullen we dan maar elkaar bidden. Eeuwige, liefdevolle God, dank u wel voor het visioen dat u joen is. Dat jou onder de meesten wennen willen. Dat meesten uit alle hoeken en einden van een wereld bij jou thuis komen mij. Uit de verschrikking. Dat wij zo volhouden mij. Om het laam te volgen. En net mij te herinneren mij het wist. Zo bidden wij, Heer, om vertrouwen, om liefde en lucht in deze wereld. Voor alle mensen. Wij danken jou voor al het goede. Wij danken jou dat jou Andrea en Elise vlug bewaren hebben. Wij danken jou dat jou is net alleenig liet. En zo bidden wij voor Tabe van der Veen, voor Tine Glazema, voor alle mensen die het moeilijke dagen terugmaatje, ziek binnen en hoop je op beter schip. Blauw bij haar, Heer, maar jouw kracht en maar jouw liefde. Wij bidden, Heer, voor alle mensen die het Libië in de verschrikking van oorlog en geweld, van mishandeling en misbruik, van honger en dorst. Erbarm je jou, Heer. En laat er erbarming wezen in deze wereld, in de herten van mensen. Wij bidden voor alle mensen die het Libië maar gemis en verdriet. Om alle tranen die er vallen in deze wereld. Dat we vertrouwen, maar Heer, dat Jozef droegjes hebt. Laat ons gaan in het vertrouwen. Dat jou, Heer, de Alpha en de Omega binnen. Uw oorsprong en uw bestemming.
In de stilte willen wij sissen wat een oor net van u sissen kan. En jaren naar jou. Wij bidden, Heer, jaar en verjaar uw gebeden. In Jezus' naam. Amen. Dan is het nou tijd voor de collecte en daarna maken wij het heilig nachtmaal vieren. Mooi. Wij maken nou het heilig nachtmaal vieren. De Heer zelf noemt dus ons zijn tafel. Om het visioen te delen. Om de liefde te proeven. Om de kracht te vinden om vol te houden. Te vertrouwen. Zo binnen wij welkom aan zijn tafel. En wij willen nou eerst maar elkaar het tafelgebed bidden en God de lof zongen. Laat ons bidden. Eeuwige, barmhartige God. Om recht te dwaan aan jouw heerlijkheid. Om heil en genezing te vinden
willen wij jou danken, altijd en overal. Jou hebben jouw zoon met heerlijkheid kronen. Priester in eeuwigheid. Koning en Heer van heel de schepping. Jezus Messias. Hij het jouw wil openbier. Aan het kruis had er hemzelf oerjong, alles had er volbracht. Om us vrede te worden. Hij maakt de wereld tot een nieuwe schepping. Jouw koninkrijk van waarheid en recht. Van liefde en vrede. En daarom, met alle engelen, machten en krachten, met alle die steen voor jouw troon, loof je en aanbidden wij jou. En zongen wij jou ta. Amen. Wij zongen gezang 985, heilig, heilig, heilig. Wij zegen je de naam van God en wij zegen je Jezus, uw Heer. Want in de nacht dat de Heer Jezus oerlever waard, nam er het breed. Sprut het dankgebed uit en brut het breed. En zei, dit is mijn lichaam van Jemme. Doch dit telkens op een nij om mij te betinken. En zij namen na het meal ik de beker en hij zei, deze beker is het nieuwe verbond dat troch mijn bloed zwetten wordt. Doch dit telkens als je hem hier uit drinken om mij te betinken. En dat wij het heilig nachtmaal vieren, doggen wij wat de Heer Jezus u zijn heeft. Wij betinken Christus, uw Heer. Zijn deer verkondigen wij, zijn opstanding belieden wij en zijn toekomst verwachten wij. Amen. Kom, Heer Jezus. Amen. Bidden wij om de Heilige Geest. Kom, Heilige Geest van God. Geest die het heel maakt. Geest van liefde, van inzicht en beweging. Stek in uw oren het verlangen, liet uw hetten banen en maakt je uw in lichaam van Christus. Laat us met elkaar de woorden bidden die Jezus us joen het. Onze Vader, die in de hemelen zijt. Uw naam worden geheiligd. Uw koninkrijk komen. Uw wil geschieden.
gelijk in de hemel als ook op aarde. Geef ons heden ons dagelijks brood en vergeef ons onze schulden, gelijk ook wij vergeven onze schuldenaren. En leid ons niet in verzoeking, maar verlos ons van de boze. Want van u is het koninkrijk en de kracht en de heerlijkheid tot in eeuwigheid. Amen. Dan komen wij nu bij elkaar in de kring. Wij nou maar elkaar het breed en de beker delen. De diakenen zullen het als u delen. En dan wachten we even op elkaar maar eten en drinken. Totdat iedereen wat krijgen heeft. En aan het begin maken wij elkaar de vrede te wensen. Zat de opstiende Heer, trok de dichte dwarren heen kwam, met peerske, bij zijn vreugden en zei, vrede van je. Zo wens je wij elkaar vrede. De vrede van Christus van je. De vrede van Christus. De vrede van Christus. We zongen nou maar ook een lied. Zoals ik ben, kom ik nabij. O Lam van God, ik kom.
Het breer dat wij brekken is meer skip maar het lichaam van Christus. Bedenk, iet en jou dat het lichaam van uw Heer Jezus Christus joen is als een verslijne verzoening voor al uw zonden, voor alles wat brutsen is. De beker van de dankzegging, die wij het dankzeggend zegenen, is meer skip maar het bloed van Christus.
Neem de beker, drink daaruit. Betink en jou dat het bloed van uw Heer Jezus Christus vergeten is dan verslijne verzoening van alle zonden, van alles wat brutsen weer. Laat ons nou maar elkaar danken. Heer is God, wij danken jou voor de kracht en de vreugde van deze meerskip, maar het lichaam en bloed van Christus. Voor zijn aanwezigheid in us en bij us. Elke nieuwe dag. Stuur ons nou uit in de wereld met de kracht van jouw Heilige Geest. Om te leven en te werken naar jouw lof en eer. In Jezus' naam. Amen. Wij zongen us eindlied, dus loflied. Wij loven u, o God, belijden u als Heer. Amen.
het aankomen van deze dienst. Fijn dat je hem weer alle winnen om dit feest van God maar ook te vieren. Ik de meesten die thuis met u verbonden binnen. Ernst, dank u wel voor het spelen dat we zo mooi mogelijk zongen kunnen. En je bent als nog welkom om een kopje koffie drinken te blijven. En dan gaan we elk naar je eigen plek in de wereld als bijen van God om te leven, daar zien lof en eer. En wij mogen gaan met de goede woorden van de zegen. De genade van ons Heer Jezus Christus en de liefde van God en de meerskip van de Heilige Geest. Wees mij hem alle Heer.